U kan onderdeel uitmaken van wat Philips noemt een smart home. De U-lampen zijn in combinatie te gebruiken met slimme thermostaten zoals Nest en Tone. Bovendien is U een open platform. Dat betekent dat ontwikkelaars zelf apps kunnen maken en dus ook zelf nieuwe toepassingen kunnen bedenken. Philips U werkt eenvoudig samen met Apple HomeKit. In de praktijk betekent dat je Siri kan vragen om je lampen aan te doen of om je focusinstellingen te wijzigen. Siri, stel mijn lampen in op relax. Daarnaast kun je je lampen koppelen met andere slimme apparaten die ook werken met Apple HomeKit. Je kunt je lampen ook verbinden met wearables zoals een smartwatch. Zo maakt Philips U al verbinding met Apple Watch, Android Wear, Pebble en diverse populaire fitness trackers. Heb je een wekker gezet of het beoogde aantal slaapuren voor die nacht bereikt, dan gaan de lampen geleidelijk aan en word je rustig wakker. Philips U werkt samen met Nest om jouw huis zoveel mogelijk te laten reageren op jouw gewoontes. Je kan de U-lampen ook verbinden met je Nest Cam, Nest Protect en de slimme thermostaat van Nest. Als Nest weet dat je van huis vertrekt, worden de lampen automatisch geleidelijk uitgeschakeld. En als je wat langer van huis weg bent, worden de lampen in- en uitgeschakeld om jouw aanwezigheid na te bootsen, zodat het net lijkt alsof je thuis bent. De Philips U-lampen zijn ook met Tone te bedienen. Deze thermostaat kan jouw persoonlijke lichtinstellingen aan- en uitzetten. Dat werkt als volgt. Tone maakt verbinding met de U-Bridge en weet zo welke lampen aanstaan en wat de persoonlijke lichtinstellingen zijn van die lampen. Hierdoor is de verlichting ook te bedienen vanaf een centrale plek in je woonkamer met je Tone, maar ook via de app voor smartphone en tablet. Naast de algemene app van Philips U zijn er ook andere apps beschikbaar. Deze zogenaamde third-party apps worden gemaakt door externe ontwikkelaars en geven je ook de mogelijkheid om je Philips U-lampen aan te sturen. Voorbeelden hiervan zijn U Disco, U Daylight, U Pro en IFTTT, oftewel If This Then That, waar je commando's mee in kan stellen.